Verdachte dodelijke aanrijding nieuwjaarsnacht blijft langer vastzitten. Het is vrijdag 17 januari. Dit is Zeeland Nu. Vluchtgevaar Poolse verdachte te groot. Tolen maakt stukken zwembad toch openbaar. En Vlissingen verliest geheugen aan Middelburg. Goedenavond. De 37-jarige man uit Polen, die wordt verdacht van het doodrijden van een 24-jarige fietser in Vlissingen, blijft langer vastzitten. De rechtbank vindt het vluchtgevaar van de verdachte te hoog. Straks alles over de rechtszitting van vandaag, maar eerst een reconstructie van het fatale ongeval in de nieuwjaarsnacht van vorig jaar. Het is net een paar uur 2019 als een fietser op de hoek van de Koudekerkseweg en de Sottegemstraat door een auto wordt aangereden. Een 24-jarige man raakt daarbij zwaar gewond en wordt naar het ziekenhuis gebracht en daar overlijdt hij. De automobilist rijdt door na het ongeluk, maar vliegt 2 kilometer verder uit de bocht op de burgemeester van Wolderenlaan. Ook hij raakt zwaar gewond. Lange tijd blijft onduidelijk wat er nou precies is gebeurd. De automobilist ontkent bij het dodelijk ongeluk betrokken te zijn. Uitgebreid politieonderzoek wijst echter toch naar de man. 10 maanden na het ongeluk wordt hij alsnog opgepakt. Hij zou 90 km per uur hebben gereden, waar 30 is toegestaan. En bij de plek van het dodelijk ongeval in Vlissingen staat Mercy Kamermans. Mercy, de verdachte ontkende, maar hij ontkende vandaag nog steeds tijdens de rechtszittingen. Ja, dat klopt. Hij zegt dat hij zich sowieso heel weinig kan herinneren van die bewuste nacht, oud opnieuw. En hij zegt ook, op het moment van het ongeluk hier achter mij was ik niet degene die achter het stuur zat. Ja, maar toch heeft het OM genoeg aanleiding om hem te verdenken en niemand anders. Dus hoe komen ze daar dan bij? Ja, als je een ontkennende verdachte hebt, moet je natuurlijk heel veel bewijs proberen te verzamelen. En dat heeft het Openbaar Ministerie afgelopen jaar ook gedaan. Ze hebben bijvoorbeeld een glasonderzoek gedaan. En nu blijkt dus dat glas van de auto, die hier 2 kilometer verderop gecrashed is met de verdachte daarbij. Hetzelfde glas is hier achter mij in de straat op de plek van het dodelijk ongeluk gevonden. En ja, dat is natuurlijk wel bewijsmateriaal. Nu was het de bedoeling dat het OM vandaag met een strafeis zou komen, maar dat is niet gebeurd. Hoe zit dat? Nee, de verdachte die heeft sinds een week een nieuwe advocaat en die had toch nog wat onderzoekswensen. Een deel daarvan is ook toegekend door de rechtbank. Ja, een vraag die niet werd ingewilligd is de vraag of de cliënt van de advocaat op vrije voeten voorlopig gesteld mocht worden. De rechtbank zag veel kans op vluchtgevaar. We hebben het immers over iemand uit Polen. Die zou naar het buitenland kunnen vluchten. Dus de man moet voorlopig in de cel blijven. En op 20 mei zal de inhoudelijke behandeling plaatsvinden. Mercy Kamermans, dankjewel. De 200 geheime documenten over de renovatie van zwembad De Spetter in Tolen worden toch openbaar gemaakt. Eerder probeerde de gemeenteraad nog om openbaring te voorkomen. Maar na overleg met de aannemer worden de stukken nu toch gepubliceerd. Het zwembad is voor €1,5 miljoen gerenoveerd, maar moest de afgelopen 2 jaar zo'n 15 keer sluiten omdat het nieuwe zuiveringssysteem niet goed bleek te werken, waardoor het water troebel werd. Stukjes van dit bijzondere Holocaustmonument dat gisteren in Rotterdam is onthuld, zijn vanaf eind januari ook in Zeeland te zien. Het monument bestaat uit lichtgevende herdenkingsstenen die verdeeld worden over 170 Nederlandse gemeenten. En dat ziet er misschien wel zo uit. De gemeenten Veren, Goes, Terneuzen, Vlissingen en Middelburg hebben aangegeven het monument te krijgen. Ze zijn alleen nog even aan het uitzoeken op welke locatie ze dat willen. De provincie moet een campagne opzetten om basisschoolleerkrachten van buiten de provincie naar Zeeland te halen. Voorbeeld is de campagne voor huisartsen, waarbij een gratis vakantiehuis is ingezet om huisartsen met Zeeland kennis te laten maken. Dat opperde de coördinator van het basisonderwijs in Zeeland vanochtend in de Provinciale Statencommissie Economie. Aanleiding is het lerarentekort in Zeeland, waardoor gisteren nog een kleuterklas van de Beatrixschool in Goes een dag naar huis werd gestuurd. Piratenpakken, prinsessenjurken, pruiken, maskers. Dorpshuis De Jeugdhoeve in Serenhoek hangt vol met carnavalskleding. Over ruim een maand verandert het dorp in Perengat, maar een kostuum kan nu al gescoord worden. De carnaval kledingbeurs is eigenlijk gewoon om voor iedereen, voor volwassenen, kinderen, een leuke kleding voor weinig geld weer in iets nieuws te steken. Meteen na de opening kwamen de eerste koopjesjagers hun slag al slaan.
dan heb ik het maar alvast af. En ik vind het gewoon heel leuk om kleren te passen. En vooral voor carnavalskleren. Ik dacht, als er dan wat bij moet zijn, dan zal de leuke dingen meestal wel het snelste weg zijn. En ja, er zijn nog wel leuke dingen, dus ik ben wel op tijd. Geen nood, er is nog genoeg tijd om ook een outfit te kopen, want zowel vanavond als morgenochtend is de beurs nog geopend. Het geheugen van Vlissingen is niet langer te vinden in de stad zelf. Het gemeentearchief en zijn hoofdbewaker Ad Tramper verlaten de stad. En dat gebeurt met een dosis realisme en met een snufje weemoed. Nou, dit is al verpakt zo te zien. Het karton er bovenop. Kijken wat hier nog onder te zien is, als we het nog kunnen zien. Misschien kan ik het even... Nou, je ziet, het kost al moeite. Het is al niet meer geschikt om te raadplegen eigenlijk. Maar ik zie wel dat dit de bommenkaart voor Vlissingen is. Hier staat precies op waar welke bommen zijn gevallen in de Tweede Wereldoorlog. Ruim 2 kilometer aan papieren en dossiers worden op dit moment verhuisd. Van het huidige archief aan de Hellebardierstraat in Vlissingen naar het Zeeuws archief in Middelburg. Het geheugen van Vlissingen verlaat de gemeente. Ja, dat gaat ook wel een beetje over identiteit, maar we moeten er ook weer niet al te zwaar aan tillen. Het geheugen is straks nog steeds op Walcheren te raadplegen en 5 kilometer verderop. En eerlijk is eerlijk, er is ook al heel veel digitaal. Dus het is niet zo dat men altijd op pad moet om de geschiedenis van Vlissingen te kunnen raadplegen. Het verhuizen gebeurt vanuit rationele overwegingen. Gemeente Vlissingen moet bezuinigen en dus ook de archiefdienst. Nou, dat betekent dat je er toch op een andere manier moet gaan huisvesten. En 5 kilometer verderop zit een perfecte huisvesting. En kunnen we straks de archieven vanuit Walcheren, centraal, vanuit Middelburg, ook de geschiedenis van Walcheren, kan daar geraadpleegd worden. Dus dat is toch wel weer een positief bijkomstig effect, denk ik. Maar goed, dat is de ratio. Maar wat betekent het voor het gevoel? Afscheid te moeten nemen van deze plek. Voor de gemiddelde Vlissingen is het misschien wel even slikken. Maar voor ons als voormalig medewerkers van het gemeentearchief Vlissingen is het niet meer echt een issue. We gaan het gewoon daar doen en we gaan het zo goed mogelijk doen. En de Vlissingen hoort echt nog van ons. Don't worry. Het oudste document dat meegaat komt uit 1505. Het persoonlijke pronkstuk van Tramper blijft ook niet achter. Ja, niet alles past in een doos, hè. Ook niet alles past in een lade. Sommige dingen zijn toch wel iets te groot om zo maar even mee te nemen. Maar toch gaat ook deze mee. Stikstof. Er is al veel over gezegd en geschreven. En vandaag werd er weer over gesproken in Provinciale Staten. De provincie wil de stikstofuitstoot in 8 beschermde natuurgebieden terugdringen, omdat ze te veel last hebben van stikstof. En alle sectoren moeten daar hun steentje aan bijdragen. Maar daar zijn de boeren het niet helemaal mee eens. Boer Wilco Verhagen uit Koudekerke ziet de stikstofproblematiek met ledenogen aan. Er wordt nu voor zijn gevoel vooral naar de agrarische sector gekeken als het gaat om het terugdringen van de stikstofuitstoot. Want die moet omlaag in de zogenoemde Natura 2000 gebieden. Waarvan we er 16 hebben in Zeeland, waarbij er 8, dat is toch wel de helft, te veel stikstof te verduren hebben. En daar leidt de natuur dus onder. Sommige gebieden zijn verschrikkelijk klein. Er zijn gebieden in de Wester- en Oosterschelde, dat is maar enkele vierkante meters waar enkele planten staan. Kun je die planten niet beter ergens anders houden dan hier? Op dit moment weet ik dat het ministerie daar ook onderzoek naar doet. Maar ik zei al, het zijn afspraken die we in Europa hebben gemaakt. Dus dat betekent dat we niet zomaar kunnen zeggen, we schuiven ze aan de kant. Maar ook omdat we het belangrijk vinden dat die natuur ook hoogwaardig is. Ook hier in Zeeland. En dus moeten alle sectoren aan de bak, vindt de provincie. Dus ook de agrarische sector. Oneerlijk, vinden de boeren zelf. Het moet wel reëel zijn als er 400 mol uitstoot is op een natuurgebied en we gaan dan met veel pijn en moeite 1 mol terug. Dat is niet reëel, denk ik. Even ter verduidelijking, die 400 mol is 5,6 kilo stikstofuitstoot. En daar gaat volgens Verhagen dan slechts 14 gram van af als de boeren aanpassingen doen. Maar alle beetjes helpen volgens de provincie. En daarom wordt er gewerkt aan een gebiedsgerichte aanpak. Kijken wat bij welk Natura 2000 gebied echt nodig is. En dat geldt voor iedereen. Situationeel kijken, wat speelt er in Zeeland? Wat kan er? Wat is er nodig? Dat traject, dat zijn we ambtelijk en bestuurlijk aan het lopen. Het zal van elke sector iets vragen, maar de hoop en verwachting die ik heb is dat als we allemaal een deel pakken,
dat het tezamen voldoende gaat zijn om dat op te lossen, zonder dat het een sector de kop gaat kosten. Maar er komt nu een punt als maatregelen geld gaan kosten, dat wij dat zelf niet meer op kunnen hoesten. Het meeste zorgen waar ik nu over heb is eigenlijk over de volgende generatie. De boeren die er nu zitten, die zal het gros het wel redden en zullen er niet te veel problemen hebben. Maar hoe de nieuwe generatie aan de slag moet, dat maak ik me wel zorgen over. En in de studio politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, deze boer zegt dat hij dat allemaal wel zal kunnen ophoesten. Het probleem ligt bij de volgende generatie, maar wat is daar dan precies het pijnpunt? Nou ja, stel, jij wil de boerderij van je vader overnemen. Dan heb je een lening nodig om het te kunnen financieren. En als daar kosten bij komen, bijvoorbeeld voor het verduurzamen van je stal, en ondertussen de melkprijs, die al jaren hetzelfde is gebleven, niet meestijgt, ja, dan zeggen de boeren, dan wordt het financieel heel lastig. En dan wordt het eigenlijk onmogelijk voor een nieuwe generatie om het hoofd nog boven water te kunnen houden. Ja, tot zover de boeren. De provincie zegt dat elke sector zijn steentje moet bijdragen. Over wat voor sectoren hebben we het dan allemaal hier in Zeeland? Nou, bijvoorbeeld over het buitenland. Volgens de gedeputeerden die we net al even zagen, komt 50% van die uitstoot uit België en van schepen op de Westerschelde. Daar wordt naar gekeken. Tegelijkertijd zegt zij, kijk ook naar Zeeland, want daar komt die andere 50% vandaan. Nou, denk aan de bouw, auto's en dus ook die agrarische sector. Ook die zullen daarin mee moeten bewegen. Ja, nu werd er vandaag weer over gesproken in Provinciale Staten. Is daar nog iets uitgekomen? Ja, de commissaris van de Koning, Han Polman, die gaat naar Vlaanderen toe voor overleg. En gedeputeerde Anita Pijpeling die hoopt dat hij met iets terugkomt. En ze heeft toegezegd van oké, voor de zomer probeer ik zo goed mogelijk alles op papier te hebben. Kijken of ze het klaar kunnen maken, zodat er meer duidelijkheid is voor alle sectoren. Afwachten dus. Heiko Strietman, dankjewel. Na wat lichte regen vanmorgen viel het uiteindelijk best mee met het weer vandaag, want de zon brak gelukkig ook nog door. En die zon schijnt morgen ook, maar er kan ook nog een lokaal buitje vallen. Het wordt dan overigens een graad of 8. Zondag wordt het nog beter, want dan eist de zon echt de hoofdrol op, samen met wat stapelwolken. En straks na Zeeland Nu gaan we terug naar het consultatiebureau. In Terugkieken gelukkig. Toen ik begon was je wijkverpleegkundige en deed je daarnaast een stukje consultatiebureau. We gaven ouders voedingsadviezen, ouders kwamen voor de vaccinaties bij ons. Kijken of kinderen genoeg tijd gingen praten en dat was toen nog veel kleiner dan wat we nu allemaal doen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks uiteraard nog het uitgebreide weerbericht. En voor nu een fijne avond, goed weekend en tot morgen.